komt ook wat. Want als ik op trampoline ga, dan vervel ik me. Dus dan ga ik gewoon timmeren en zo. En dan bouw ik weer iets en dan denk ik, oh ja, kan ik wel een maatje. En dan steeds heb ik weer nieuwe ideeën. Zie je? Zo. En dan timmeren we die. Deze zet ik vast. Wat maken ze nou dan, Pieter? Een schilderij, dat hoeske die eromheen zit. Wat vind je er zo leuk aan? Om zo snel mogelijk die speakers in het hout te timmeren. Dat is wel leuk. Ja? Is dat wel goed? Nee. Daniel had me mij de hut geholpen, mij de planken erin zetten en zo. Soms dan hebben we niet te dwanen zetten, dan niet te klussen. En dan gaan we meestal in band zitten of op het balkon zitten. En waar heb je hem ten oer? Ja, we hebben nog gewoon de hut met de dwanen zo. Net oer squal of zo? Nee, Famkes? nee. Ja, Daniel had wel verkering. Ja, Daniel? Ja. En dan heb je hem ten even oer. Soms wel. Bankje en nog een slee, maar daar heb ik dan kleed nog in. Dan kan ik lekker maar de voetjes rechtop zetten. En een tafeltje. En nog wat lachjes erin te hangen. En de kriesbeam zit nog, zie je ook wel. Ja, die heb ik nog niet tellen. Ja, ik vind kerstboom wel gezellig. Het busje van de baas. Maar waar is het te makken? Mijn oom Miel en mijn Daniel. Oké. En oom Emiel die kennen we van de hoenekop. Ja. En heeft dan niet al je liedjes op van de hoenekop? Nee. Nee? Nee, dat wil ik nog wat doen, maar dat maakt mij nog een Miel vrij hier. Wat voor muziek draait er dan? Weet ik net. Dit is zo leuke muziek. Ja. En hoe het ken je? Op tel staat 200, maar dat ken ik denk ik net. In het echt. Elke keer ik met Daniel beeldje, dan gaan we in het ritme. Dan gaan we eerst naar Pakenweb en dan gaan we een stukje verder voort. En dan direct naar een speeltuin en dan gaan we dan altijd een beeldje in. Maar ga je vaak naar Paak en Beppen? Ja, dan hebben we dan een snoepkassa even. En dan praten we even en dan gaan we weer verder. Hartstikke daar. Ja? Ja, ja. Je brengt vaak ook wel een karre vol hout, ja? Ja. Want het is Ja. stoken hout en dan brengt er even wat hout in de karre met een skelt. Ja. Ah, wel een flinke jongen, hè? Het is een echt buitenmens. Ja, zie je, ik kan Ja. wel werken, ja? Poep. Mijn graafboeten wijzen, joh. Ja. Ja, ja. Nou, het is mooi dat je zo'n bradje kennen, of net? Ja. Ja. Ja, en dit- ik Ja, dit was weer daar en ik vind het prachtig mooi. Prachtig mooi. protten zitten voor de computer als voor de iPad, maar hier gaat het altijd. Ja, ze Jo? altijd wat timmer en boomhutten. En... Zo, ook beste, hé. Hoi. Beste, Ja, hoi. dan kijk het, jongens.